Voor deze eerste officiële video van Post My Beer zijn we afgezakt naar Lokeren, waar op een steenworp van de Sint-Anna-kerk Django Marico en Pimi de Schoenmaker wonen. Zij zijn de drijvende kracht achter de bierfirma Mareklop. We spreken op vraag van Pimi echter af bij Annabelle, een gezellig koffiehuis in Doorslaar, een gehucht dat nu tot Lokeren behoort. Bij een heerlijke quadruppel bespreken we geschiedenis, heden en toekomst van Mareklop. Ongeveer 10 jaar geleden nu, in april volgend jaar bestaan we officieel 10 jaar. Er ging wel een beetje werk aan vooraf uiteraard. Dat was eigenlijk mijn man die op een dag gewoon zin had om bier te brouwen. De buurman die wou heel graag meedoen en zo zijn ze ook gestart in de keuken. Er zijn eigenlijk twee versies van. Eigenlijk is Mare het begin van mijn man zijn achternaam. Er zaten dan een aantal mensen bij ons aan tafel die aan kwamen proeven. En we zijn begonnen met onze Mareklop 12%, onze quadruppel. En die zei, goh ja, daar krijg je Mare een klop van. Dus Mareklop, het begin van mijn man zijn achternaam en een klop van de 12% van het bier. En we waren geboren. Het is onze quadruppel, de dubbel, de triple en de kove. Die zitten eigenlijk vast in ons gamma. Die hebben we normaal gezien als alles verlot verloopt. Altijd in huis die verdeeld kan worden, ook wel via de prik- en tikcentrale. En de ondersteunende winkels die ons daar ook wel in helpen. Af en toe steken we daar wisselbieren in. Vroeger was dat de quadruppel die we laten rijpen hebben op whisky snippers. Dat was dan onze ook geworden. Nu de laatste keer hebben we de Nonnebel Marshmallow Stout gemaakt. Dat is een brouwsel van 2000 liter dat we 114 kilo marshmallows ingestoken hebben. Die zijn dan ook meegekookt en gefilterd en zo. En dan hebben we eigenlijk 1000 liter gewoon afgevuld op flesjes. En 1000 liter ongeveer laten rijpen 6 maanden op eikenvaten van filiers. En dat is dan onze Nonnebel Barrel Aged. Dat is eigenlijk onze Nonnebel Barrel Aged, die had ingevroren is, waar dat je dan ongeveer 1/3 weer terug laat uitlekken. En dat is dan een icebox. Het is eigenlijk een beetje het omgekeerde van een bierlikeur. Een bierlikeur, dat is eigenlijk eerst bier en dat wordt dan opgestookt, waardoor dat je likeur voorkomt. Django die houdt zich vooral bezig met het schrijven van de recepten, wat eigenlijk begint in een computerprogramma. Dan is het eigenlijk testen op kleine schaal van welke kant gaat dit uit. Is dit iets dat we zelf zeer graag lusten, want dat is eigenlijk wel de drijfveer. Van, is het voor onszelf oké? Iets waar dat je zelf niet achter staat, kun je absoluut niet verkopen. Dan als het recept klaar is en het is volledig ontwikkeld en we zijn tevreden over wat dat er in onze flesjes beland is, dan gaan we eigenlijk kijken welke brouwerij nogal gespecialiseerd is in dat type bier. Waar dat we dan ook een overeenkomst maken van kijk, die een dag wordt ons bier gebrouwen. We zijn ook altijd wel aanwezig van A tot en met Z, wat dat dan de brouwdag tot en met het gaat in de flesjes. Zijn we altijd ook wel aanwezig en paraat om alles in goede banen te helpen leiden. En bij elk brouwsel leren we bij. Ja. Want de brouwmeester staat nog altijd naast ons. Waarvoor dank, uiteraard. Ja. Jullie hebben ook kinderen en die beginnen ook stilaan hun voeten in de wereld van Mareklop te zetten. Inderdaad. Of misschien al niet meer zo stilaan. De ene al iets gedrevener dan de andere. Het zijn al 2 jonge mannen. De ene wordt bijna 22, de andere is net 19 geworden. Dus die zitten zachtjes aan toch ook wel in de bierwereld en op ontdekking van die zware bieren, we lusten dat wel graag, maar op uitgaan was toch nog wel iets anders. Ja. In sommige cafés en festivals hebben ze dan ook zo wel iets van wow, tof, hier staan speciaalbieren
op de kaart. En anders drinken ze mee gelijk al de rest van de pils die voorradig is. Soms de commerciële pilsen, soms de net iets minder gekende. En ze zullen dan ook altijd wel kiezen voor de net iets minder gekende. Ja. Goh, eigenlijk is dat zoiets dat we richten via onze bierkeuze. En dan kijk je wel eerst of dat je terecht kunt bij de brouwers waar dat je naar opkijkt. Er is al gevallen dat mijn keuze naar de donkerbieren gaat. Een van de weinige blonde bieren die ik lust is de Vleteren, niet de Westvleteren, de Vleteren van bij Deka Brouwerij, waar dat we dan ook wel terechtgekomen zijn om onze triple te brouwen. Dus dat is toch wel al een brouwerij waar ik naar opkijk. Die hun donkerbieren zijn ook zeer goed. En het is daar ook zo een familiegevoel. Je komt daar niet terecht in een bedrijf. Dat zijn echt zo familiebrouwers, waar dat je zeer graag te gast bent. Eigenlijk idem bij Brouwerij de Meester. Daar wordt ook altijd zeer goed ontvangen. En die heeft bieren waarvan dat ik denk van, goh, dat recept zou ik eigenlijk ook wel willen hebben. Dat zou mij geen probleem zijn. Dus dat is ook zo wel iets. Die zijn ook zeer, zeer, zeer menselijk. Ook een beetje speciaal in hun denken. Past een beetje bij ons. Dat zijn toch wel 2 Belgische brouwerijen waarvan dat ik denk, wauw. Ja. Dat is wel tof. En op zich ook allemaal zo wel bescheiden mensen. Maar dit is een vrij recente locatie, zeer kort bij Lokeren. Het andere biercafé in Lokeren kon ik niet kiezen, want het is daar de Lokerse feesten en zeer, zeer druk. Dus dat was al iets dat ik moeilijker vond. Een drankenhal bindt zich ook weer tot veel volk en loopt binnenin. In iemand anders zijn brouwerij konden we misschien ook wel filmen, omdat we daar toch met onze bieren te gast zijn. Maar dat is eigenlijk niet van, kijk eens wat ik hier heb, dat moet ik ook maar lenen van andere mensen. En hier bij Annabel voel ik me eigenlijk wel thuis. Je hebt hier achter ons de pluktuin, er zijn diertjes, we hebben hier al onze bieren, er worden zeer toffe taarten gemaakt. Er zijn heel toffe mensen, sociaal voelende mensen, ook heel, heel kort bij de mensen die hier terechtkomen. En ik dacht, ja, dit is wel tof om te doen. Ze vonden het zelf uiteraard ook zeer tof. Het is eigenlijk 282 officiële cafés in Vlaanderen. Er zitten ook drankenhallen bij. Bij de drankenhallen, ongeveer van de ene uithoek naar de andere in België, krijg je 5 à 10% korting op je bestelling dat je daar doet. Wat altijd wel heel leuk is. Met een bierboek komt ook op plaats dat je zegt, daar had ik nog nooit van gehoord. Er zitten een aantal heel toffe cafés in, heel veel biercafés. Ook zowel hele speciale concepten dat je denkt, waar ben ik hier beland? Meestal zijn dat wel de tofste zaken, omdat je verwondering van wat hangt hier, hoe komen ze er ook bij om dat zo te doen. Er zit voor ons ook wel een zeer toffe samenwerking in. Het café Het Vermaak in Slijdingen heb ik wel al eens vernoemd. Ja. Daar hebben we eigenlijk de overeenkomst dat er eerst een drankje gekocht wordt, uiteraard. En dat je dan als tweede consumptie of onze triple of onze dubbel kunt kiezen gratis. Ja. Eigenlijk, deze boek kost €25. Je haalt er met al je gratis consumpties, ik moet even spieken, aan €895 gratis consumpties uit. En het is ook zo, als je dan heel je boek volgestempeld krijgt en dan krijg je van een of andere brouwerij, ik ga ze er even aan tussen laten, ook wel je gewicht in bier. Als beloning om gans België rond te rijden. Ja. We kijken verder, want elk nieuw recept moet ontwikkeld worden en dat is niet op van vandaag en morgen. De klanten vragen ook wel af en toe nieuwe dingen om hen toch wel bezig te houden. Nu, concreet zijn we aan het werken rond die 10 jaar van wat gaan we daarmee doen en waar gaan we uitkomen. En dan is het een beetje gelijk dat de wind waait. In welk nieuw bier hebben we zin? Gaan we iets herhalen uit onze lus van 10 jaar? Er zitten een aantal specialetjes tussen die we niet
in ons vastgamma hebben, maar waar er wel steeds naar gevraagd wordt. Gaan we die herhalen? De toekomst is de toekomst en vandaag is vandaag. We kijken er naar uit om heel veel mensen terug te zien. Om heel veel bezig te zijn ook wel met ons mensen. Alle berichten worden beantwoord, alle oproepen van mogelijke leveringen zitten we vrij kort op de dag wel bij. Dus normaal gezien gaan we gewoon voortdoen gelijk gaan we bezig zijn met de ambitie van België blij te houden, maar het buitenland, dat is niet zo ons ding. Nee, inderdaad. Qua bierfestivals is het heeft wel te maken met bier, maar eerder onze wijkkermis 22, 23 en 24 september in Lokeren. Kan gevolgd worden op onze Facebookpagina uiteraard. Dan eind september hebben we met ons bier iets speciaal. Het is eigenlijk een optreden van een Belgische zanger in de kerk, waar dat ons bier verkocht wordt. En dan is het 9 en 10 december in Sint-Gilles-Waas. Dus allen daarheen. Allen daarheen, En zeker weten. Ja, en de bieren van Mareklop proeven. Ja, maar als je er dan uiteraard. toch bent... Proef ook die van onze collega's, voilà, zeker en inderdaad. vast. Ja. En neem een bob of een taxi mee. Potverdorie, hè. En het ging zo goed. Ik vond echt, Ja. ik vond echt dat de flow er wel was. Ja, en sommige dingen kan ik ook echt maar één Ja, keer ja, goed. maar Hè. het gaat anders zijn, maar dat is niet erg, hè. De grap van vandaag, Stijn, het stond op slow motion. Ik heb geen geluid in de eerste paar minuten. Moeten al opnieuw beginnen. We moeten opnieuw beginnen. Niet te doen. Oeps. Nee, dat mag Ik maar. pas aan mijn auto duur doen of ik heb platte batterij. Ah, oei, ja. Oké, Ik zag dat er juist. dit gaat dus geknipt moeten worden. Ja.